Woep woep. Boets is hier. Mijn naam is Daniel. En mijn naam is Michiel. Seks. Drugs. Alcohol. Hey Michiel, vertel eens even. Hoe oud was jij bij jouw eerste ervaring? Met seks? Nee, met alcohol of drugs. Oh, ik denk dat ik 15 was of zo. Bij jou? Ik zeg je eerlijk, ik heb nog nooit iets gebruikt of gedaan. Niet? Dat hoor je niet vaak, man. Dat klopt. Maar zou je denken dat ik de enige ben? Zullen we het uit gaan zoeken? Ja, toch? Let's go. Drugs. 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 Hallo allemaal, wij zijn hier vandaag bij de coffeeshop Maximilian. En vandaag gaan wij jullie laten zien hoe het nou echt te werk gaat in een coffeeshop. Kom jullie mee? Drugs. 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 Dit is onze coffeeshop. Wij verkopen hier softdrugs, hash en wiet en jointjes. Dat doen we al heel lang. En dat doen we met veel plezier. Alle wiet zit bij ons in bakjes. En als de klanten erom vragen, dan wordt daar de spullen uitgehaald en er wordt ter plekke afgewogen. Maximaal 5 gram per persoon per dag verkopen. En controle is eigenlijk meer op het zicht. Dus mochten wij, kijk, het is ook lastig als je in 2 shifts werkt. Je weet nooit dat er s'avonds nog een keer iemand komt die s'morgens al geweest is natuurlijk. Maar in principe in 1 shift iemand 2 keer binnen zien komen en we weten dat hij al 5 gram heeft gekocht. Dan wordt hij gewoon vriendelijk verzocht om ergens anders naartoe te gaan. Heb je ooit drugs gedaan en wat voor drugs heb je dan gedaan? Ik heb wel eens drugs gedaan. Ja, ook niet zo extreem. Ik heb gebloot, spacecake wel eens gedaan en 1 keertje ecstasy, maar ja, dat is niks voor mij, hoor. Ja, ik heb wel het een en ander gebruikt. Een pilletje en MDMA. Ik neem wel eens een landje cocaïne, ik blow mijn wiet natuurlijk. Dus eigenlijk niet veel meer dan de rest, zeg maar. Ik heb wel eens hash gerookt en dat is het. Ja, ik heb wel drugs gedaan. Ik heb een tijdje in Amsterdam gewoond, dus dan komt het wel makkelijk op je af. Ja, hash en wiet sowieso wel een paar keer gedaan. Laten we het erbij houden dat ik wel eens wat geëxperimenteerd heb, maar dat ik nooit een groot gebruiker geweest ben. En wat dan precies, dat vind ik een beetje... Vind ik niet echt de zaken doen. Voor de rest hoef ik... Ja, ik heb mijn tijd gehad. Ik hoef daarvan niks meer te weten uiteindelijk inmiddels. Nee, niet gedaan. Okay. Nee, ik ben braaf, dus het wordt heel saai interviewers. We allebei alleen wiet. Ja, toch? Ja, wiet, hash en 1 keertje lachgas. En dat was op vakantie, maar vond ik niks. Ecstasy. En 2 CB gedaan, lachgas, veel verder ben ik niet gegaan. Dus, Heb jij nog wat leuke dronken verhalen? Wat leuke dronken verhalen, even denken. Ja, zeker. Ik was een avond samen met een goede vriend van mij op de fiets. Hij zat op een fiets en ik zat op een fiets. En ik vroeg hem nog, voordat we op de fiets stapten, van hey, gaat alles goed met je? Hij zei, nee, ik ben goed. Ik ben niet dronk. Ik zei, gaat het wel echt met je? Maar je weet toch, als iemand helemaal aangeschoten is, hij geeft het nooit eerlijk toe. Dus ik dacht, vooruit. We fietsen. En ik zag al aan hem dat hij behoorlijk begon te slingeren. Ik dacht, jongen, stap nou gewoon af en kom achterop zitten. Nee, het gaat goed. Ik fiets zo, voor ik het wist, kort plons. Hè? Ik kijk achter me om. Hij is in een slootje gevallen. Hoe oud was je toen je voor het eerst alcohol dronk en waar was dat? Voor moeilijke vraag. Ik denk dat dat mijn eerste pilsje op een feestje was. Ik denk dat ik 15 of zo was. Ik op mijn 14e verjaardag met mijn ouders. Toen kreeg ik mijn eerste biertje. Nou, dat was in ieder geval jonger als tegenwoordig toegestaan. Ik denk dat ik 14, 15 was. 16 was ik volgens mij. En dat was gewoon thuis bij pap en mam. Toen ik voor het eerst alcohol dronk was ik 15. En dat was bij mijn ouders thuis nog. Weet ik nog heel goed. De eerste eristofijs, ja. Volgens mij was ik 15. Maar dat was gewoon met mijn vader op vakantie. Dus dat is geen bijzonder verhaal verder. Toen werd het wel wat... Nee, grapje. Het valt er gewoon bij. 14? Ja, en ik denk bij mijn opa en oma een bruin biertje op de boerderij. Ik ging dus uit met een paar vrienden van mij. En een vriend van mij die had wat alcohol gedronken. En hij had ook wat wiet en wat hash gebruikt. Ja. En hij dacht dat het een goed idee was om het te combineren. Maar dat veroorzaakte dit. Een rechte lijn. Ja, echt top. Niet 1 keer daarna. Holy shit! En daarna gingen we naar het terras en op het terras vroeg hij al snel of ik hem op een krukje wou zetten, want hij dacht dat hij ging vallen.
En toen is hij oud gegaan, ja. Heb ik hem in stabiele zeiligging en zo moeten leggen. Kwam nog de politie zelfs kijken. Ja. En toen daarna zei hij zo, waar ben ik? Hij kon zich gewoon helemaal niks meer herinneren van voordat hij was gevallen tot aan dat moment. Ja. Wow. Dus zo zie je maar weer, als je dingen verkeerd gebruikt, wat er dan kan gebeuren. Ik vroeg me eigenlijk af, heb jij nog een leuk verhaal over een sekservaring die je hebt gehad? Ik zelf niet, maar ik heb wel gekke verhalen gehoord over mijn vrienden. Bijvoorbeeld een goede vriend van mij. Hij was bezig met een dame. Alleen, hij wist niet dat zijn ouders er nog waren. Dus hij was volop bezig. Boom, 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 boom. En opeens hoort hij... Ik ga zijn naam niet zeggen, hè, maar... Opeens hoort hij... Hey, wie is daar? Hij helemaal nog in de stress raakt. Shit, is mijn moeder. Dus hij trekt zijn broek omhoog. Maar hij was al veel te... Ja, dus zijn vader die duwt zijn deur open... En ziet hun twee. En dat was echt awkward. En ik dacht van, hoe ga je ermee om? Weet je, wat doe je als je wordt gepakt op zo'n moment? Het lijkt mij awkward, snap je? Wat had je willen weten voor je eerste sekservaring? Dat het niet per se een heel erg horror ding hoeft te zijn. Want op school leer je dan vooral dat het voor het meisje misschien heel erg vervelend is. Maar ja, het valt allemaal reuze mee. Het ligt natuurlijk met wie je bent. Maar ja, ik vond het allemaal niet zo spannend als dat het had hoeven zijn. Dat je echt wel veel beter moest gaan opbouwen. Want ik was vroeger zo'n jong guppie en dan doe je maar wat. Dat niks hoeft. Dus je het gewoon echt alleen maar moet doen als je het leuk vindt en als je er echt zin in hebt. Wat het gevoel van klaarkomen was, denk ik. Sowieso hoe dat was. Eigenlijk niks. Ik was vrij goed voorbereid op dat soort dingen. Dus ik ben begonnen met 17 de eerste keer. Dus ik was ook, wat dat dan gaat, vrij laat wel in vergelijking met de rest. Maar ja, mijn ouders waren altijd heel open over dat soort thema's. Dus ik had daar nooit echt moeite mee. Ja, misschien wel echt goed hoe een condoom werkt. Als je je eerste seksuele ervaring hebt, dan is dat spannend. En dan heb je niet in de gaten dat het voor die ander ook spannend is. En als ik me daar misschien wat meer van bewust was, dan gaan die dingen misschien wat soepeler. Voorspel? Dat had ik de eerste keer wel echt willen weten. Ik heb ook wel een leuke sekservaring. No. Maar daarvoor nemen we even een kijkje in mijn privécollectie. Ben je ooit eens een keertje betrapt tijdens de daad? Ik zelf niet, nee. Nee, maar ik denk wel dat er momenten zijn geweest waarbij mensen wisten dat we met de daad bezig waren. Er is wel eens een keer iemand binnengelopen, maar het is niet echt specifiek dat ik echt betrapt was, weet je wel. Dat is meer gewoon een ongelukje. Welke keer? Heel vaak, heel vaak. Ja, redelijk vaak. Ja, bijna, maar nog niet, niet volledig. Nee, nog niet, gelukkig niet. Nee. Beetje half, zeg maar. Ik denk niet dat het helemaal is gezien, maar... Er kwam iemand binnen, dat wel. Ja, mijn ouders bijvoorbeeld wel. Jij je ouders betrokken? Ja, die. En bij jou? Nee, bij mij ook gelukkig niet. Oké. Okay. Ik check het altijd eerst nog even. Oh, je checkt het. Daar gaat wel de romantiek weg, hè, jongen. Hè, wat een dag. Zo. Moet je ook? Nee man, niks voor mij. Toch niet? Nee. Ik vind het wel mooi om te zien dat ik niet de enige ben die het niet gebruikt. Ja, is goed om te zien. Zeker. Conclusie, zoek het zelf maar uit.